Welkom beste kijker. Welkom bij weer een nieuwe aflevering van het programma In Beeld. Oh, foutje. Op zijn plat was het vandaag. Nee, dat was heel bewust gekozen. Want normaal zit je gewend van ons om het op het Nederlands te doen. Deze reis doen we het helemaal op zijn plat. We hebben vandaag 3 gasten. 2 komen uit Eich. Eén is van Maastricht. Schieteren. Oh, de goeie god. Gans de andere kant van de provincie afgekomen. Ja, in het diepe zuiden. De diepe zuiden. We hebben 3 gasten vandaag. We beginnen met natuurlijk aan mijn linkerkant de voorzitter van het Veldeke. Ja, Tom van Wijberg. Precies. Nu zit je eigenlijk... Ja nee, ik mag doen zeggen straks. Ja, nu zit ze eigenlijk hier in Toffel. Bussen daar blij met? Zover dat natuurlijk blij met het feit dat het programma In Beeld aandacht schenkt aan het Limburgs. Mooi, daar komen we vandaag op terug. Limburgs-Duits. Daar komen we vandaag op terug. Nevenlicht die buurvrouw en eigen secretaresse, Manja. Ik ga me niet waken aan die achternaam. Dat is een foto voor Manja, fijn dat ze erbij is gekomen. Leuk dat ze erbij was. Wat is die taak moeten het secretariaat was ze thuis wat Veldeke als ik vragen mag? Moeten het secretariaat is gewoon ook het stukje promotie van het Limburgs natuurlijk. Heb je het druk bij de stichting? We hebben het best druk, ja, moet ik zeggen, ja. Kijk, Veldeke is een kring van Veldeke Limburg. Dan geef ik dat nog even aan van Manja. Dat betekent dat 2 leden van het bestuur zijn ook bestuurslid van Veldeke Limburg. En ik zeg, in zekere zin vallen de activiteiten van Veldeke Kring echt, die vallen direct onder ons. Maar we hebben ons toch eigenlijk ook wel met te begeven in de activiteiten en de beraadslagingen die op provinciaal niveau gebeuren. Want het Veldeke is veel groter dan dat veel mensen denken. Hè? Ik bedoel, je zit provinciaal volledig overlap je de hele provincie, toch? Ja, dat zeg ik. Het is eigenlijk wel overlapt de hele provincie. Maar eerlijkheidshalve moet wel ook gezegd worden dat er 11 kringen zijn. En tussen zeg maar, de gebieden die die kringen omvatten, zijn helaas ook wel gebieden die niet voorzien zijn. Althans, die theoretisch misschien gezegd werden, die huren bieden kring Remun, ik noem maar het. En met de mensen die in de dorpen wonen, die voelen zich daar niet altijd ook echt bij aangesloten. Ik zit in de microfoon iets dichterbij, dan verstaan de ludige toes ook het beter. Oh. Wat dat betreft, het kring echt het makkelijkste. We kunnen altijd zeggen, de kring echt omvat het gebied tussen de kring Sittard en de kring Remun. Dat is een goede vraag, want daar heb ik namelijk al een vraag over. Is het zo dat het echt-zusterdialect, dus doen het echter dialect of het zusterdialect? Echt zusters, wat is het voor een dialect precies? Ja, het echt-dialect bestaat en het zustersdialect bestaat. Maar wat is het makkelijkste? Want echt neigt heel erg naar het Noord-Limburgse of het Midden-Limburgse dialect eigenlijk. Ja. En het zusterse gaat meer richting het Zittische. Het Zittisch, of wie zeg ik dat richtig? Ja, het Zittisch, ja. Ja, kijk, de kring is niet gebaseerd op één dialect. We gaan binnen de kring net zo goed ook nog te maken met mensen Stevensweert. Want het is wel een andere gemeente, maar valt wel ook nog de kring echt. Dus er zijn meer dialectgebieden binnen in de kring. En ja, wie zegt dat tegenwoordig op zijn goed plat hebben met te dealen. Ja, inderdaad. Aan de overkant, dat is weer de derde gast, dat is Harry Roeschop. Die heeft een stichting opgezet een jaar of 2 terug. Ook voor het behoud van de Limburgse taal. Ja. Kunt u er ons wat meer over vertellen? Zeker. Ik ben daar opgekomen, ik zou je zeggen, kom uit Schieteren, dat is Gaans in het zuiden van de provincie. Als je dat even vertelt, normaal. Ik ken bijvoorbeeld, ik weet dat Sittard is Sittard, dus Sittard. Oh ja, natuurlijk moet ik even vertellen. Sint-Geertruid. Oh, Sint-Geertruid. Ja. Oké, dat is nu Maastricht, hè? Ja, onder Maastricht, 10 kilometer onder Maastricht. Als ik 5 minuten loop, dan zit ik op het Belgisch. Dus dat is prachtig stukelijk. Ja. Een paar jaar geleden wordt op Jozef-Turp kalt iedereen een dialect, laat ik zeggen 95%. En wordt er een avond voor de parochie van wie houden we ons dorp levendig, wat moeten we allemaal aan doen. Gaanse zaal is wat vol. En tot mijn grote verbazing wordt de Gaanse over het Nederlands gekald. Ik vond dat zo raar. Dat zie lui ook dagdagelijks plat met kallen. En dan kun je een microfoon in beeld en dan gaat hij dan iedereen in Nederlands kallen. En ja, ik erger me daar aan en ik charmaneer me daar aan om zo'n goed Limburgs woord te gebruiken. Ik denk, ja, dat kan ik dat blijven doen of ik kan dat gaan gewoon doen. En toen heb ik dus die stichting opgericht en ook direct een project bedacht om daar aan te doen.
Ook met de provincie in contact gekomen, hebben subsidie voor gekregen. Dat was een project wat helaas niet is kunnen doorgaan door de coronacrisis. De Limburgse Roadshow hebben we dat genoemd. Dat is een soort netwerkformat voor bedrijfsleven en gemeentes in het dialect. Dus de geest in het zakenleven geest het dialect kallen, want dat gebeurt daar bijna nooit. Ze gaan een microfoon in beeldcamp ook daar weer Nederlands gekald. De gemeentes zien het ook heel veel. Ze gaan een microfooncamp, gaan ze Nederlands kallen. Terwijl het heel dik niet hoeft. Lui kallen het niet allemaal, maar verstaan het wel voor een groot gedeelte. En we hebben dan het fatsoen, zeggen ze, maar de gewoonte om over te schakelen. Maar dat hoeft helemaal niet. En het is ook niet onfatsoenlijk als je dat meteen afspreekt. We hebben nu afgesproken voor kallen plat meteen. Ja, prima. Daarna heb ik ook nog een podcast gemaakt. In de coronatijd, want dat was coronaproof, dat ging. Dat heb ik samen met Ruud Kleine van Alleen en Frans Pollux gemaakt. En daarin onderzoek voor eigenlijk van, ja, wie staat dus dialect nu de vuur in alle lagen van de maatschappij. Dus in het onderwijs, wie zit het met humor, wie zit het met muziek, wie zit het met de politiek, dat soort dingen allemaal. Dus daar heb ik een heel leuke serie over gemaakt, vind ik. 13 afleveringen van ruim 3 kwartier. Is op alle podcastkanalen te vinden. De Limburgse taal heet dat. En ja goed, daar onderzoek ik voor dat. En ja, komen we eigenlijk wel tot de conclusie dat het eigenlijk nog niet zo heel slaagt met dus dialect gaat. Dat is naar de overkant van de tafel lopen. Voor dunnen allemaal wel over van, god, blijf het behouden. En wanneer is het verdwijnen. Maar ik ben daar niet zo bang voor eigenlijk. Doe zes, ik ben er niet bang voor. Nee. Wie kijkt het veldelijke dat tegenaan? En ik weer ook niet zo. Veldelijke officieel als vereniging ook niet. De Limburgse veldelijke heeft vrij recent daar ook een extern onderzoek naar laten doen. Omdat ze inderdaad heel vaak hoors van het gaat slecht met het dialect. Maar wat is de praktijk? In het onderzoek blijkt dat meer dan 75% van de mensen in Limburg spreken het gewoon dagelijks. En in alle, dat is het gekke, het verwonderlijke, in alle situaties. Dus of ze doen onder elkaar bus als vriend, of de bus op het werk, of de bus bij de dokter, of de bus in de winkel aan de kassa. In alle situaties schijnt het dat mensen automatisch zitten. En het gedeelte wat dan daarna volgt, daar zit het wisselend in, maar daar zit dan ook heel vaak in dat ze het niet spreken omdat ze niet van hier afkomstig zijn. Maar dan heel vaak wel zeggen, best spreek maar gewoon plat, want we verstaan het makkelijk. Ja. En die hebben geen bezwaar dat ze het spreekt. Nee, ik ken zelfs mensen die zeggen van, je moet niet van mij omschakelen, want ik vind je gewoon om het te volgen in het plat. Ja. Dus ik denk dat we soms onszelf een probleem oproepen door te zeggen, het wordt niet veel gebruikt. Wat het onderzoek wel aantoont, is dat naarmate de leeftijd afneemt, het minder is. En daar zit dan voor Velke wel een aandachtspuntje in. Een uitdaging. Dat ze moet zeggen van, natuurlijk de oudere generatie, die doet dat gaat automatischer. Dan krijg je de tussengeneratie, die blijkbaar, of dat onderzoek heeft het ook aangetoond, voor een groot gedeelte wel de taal gebruikt op de media, met appverkeer en dergelijke. En daarna krijg je de jongeren, dus als ze kunnen zeggen, dat zijn degenen die in de toekomst het plat zullen moeten spreken. En waarborgen. Daar moeten we de aandacht voor hebben. En dat is met name waarom Velke zich de laatste jaren, soms tot vervelend toe van sommige mensen, zo richt op. Het onderwijs moet ook aandacht besteden aan het plat als taal. En daar zal het aandachtsgebied voor de komende jaren in moeten liggen. Hè? En maar gebeurt dat ook? Magna? Manja, dan ben ik kwalijk. Gebeurt dat ook? Nou, in ieder geval is de focus wel nu weer helemaal aan het veranderen. Wat eerder gezag werd, vooral in het onderwijs van tweetalig of in het Limburgs opvoeden of Limburgs is hult de Nederlandse taal. Omlieg wordt nu ganz anders bekeken. Nu wordt echt zoiets gezien van Limburgs is echt de tweede taal erbij. En het tweetalig opvoeden is voor de hersenontwikkeling heel erg goed. Er wordt weer in de hersenen steeds veel meer verbindingen gelegd. Dus gelukkig is in het onderwijs nu veel meer aandacht weer om het Limburgs weer gaat op peil te brengen. En wordt het niet verboden, wat in het verleden wel zo hoor. Het is een officiële streektaal, hè? Ja. Officiële taal is alles, hè? Streek kunt ze wegloten eigenlijk. Ja. Is het Engels een taal? Oké, dat wist ik dus niet. Ja. Kijk, veel als lokale omroep zijn natuurlijk heel druk werven betrokken. We hebben natuurlijk een maatschappelijke taak. Die willen we ook zo goed mogelijk proberen uit te voeren. Dat is een bekend gegeven.
En we kregen natuurlijk vanuit het oogpunt hoe ver met werken ook heel druk de vraag, waarom spreek je hier op een zender niet plat? Waarom is dat? Ons standpunt daarin, dat wil ik toch even gezegd hebben, dat wil ik even vooruit gebracht hebben, is dat we programma's maken voor iedereen. En met iedereen bedoelen we dus dat voornemens voor de uitsluiten. En daar zitten we wel, en dat is een gegeven, dat is ook onderzocht, heel veel mensen die gewoon inderdaad Nederlands kunnen. En er zijn ook mensen bij die niet zo vergeeflijk zijn als wie zegt dat dat daar niet is. En gewoon zeggen van, ja, ik kan ons normaal, ik verstand ik niet. Dan kan mijn plat tegen mij even niet op, wat ik zeggen. Veel als omroep vullen is dan ook geroepen om ABN te spreken. En dat voeren voor oog. Wie is uw standpuntje in? Ja, toch. Het onderzoek ook, het serieuze verhaal, dat geeft aan dat er 3% van de Limburgers zijn die zeggen dat zo'n extreem standpunt in hebben, dat ze zeggen, het stuurt meer als je Limburgs kalt. Dat is heel weinig. Dat wil niet zeggen dat ze die aan de kant kunnen zwijgen, maar in principe is dat heel weinig. Ligt dan neven dat een omroep wie Sol 2 bovendien ook nog eens een lokale omroep is, dan denk ik dat ze toch ook reëel moeten zijn en zeggen van, wij zijn nu de mensen die daar naar kijken of daar naar luisteren. Dat zal voor nog groter gedeelte zullen dat mensen uit deze regio zijn. En die zijn dan toch voor het grootste gedeelte luisteraars enzovoorts uit deze regio. En nogmaals, geen pleidooi om die andere 3% niet mee te nemen. Ja, dat snap ik. Maar dat is ook standpunt. de verhouding zo gaat, denk ik toch het meer in overeenstemming met wat ze mogen verwachten aan luisteraars of aan kijkers mogen zijn. Duidelijk. Dat is mijn mening. Nee, dat mag. Wie kiest zich dat tegenaan? We hebben er toevallig een aflevering aan besteed, aan de Limburgse taal en media. Ik heb voor Leo Houwe, de hoofdredacteur van Alleen, gesproken. En Alleen krijgt ook altijd kritiek, er wordt veel te weinig dialect gekald. Ik moet zeggen, op televisie is het heel weinig, op de radio gaat mee. Maar die krijgen dat verwijt ook, maar die gebruiken het wel dubbel. Er zijn radioprogramma's onder andere dat van Ruud Klein, Ruud de Regio, die kallen gewoon plat en Nederlands doorheen. En dat gaat eigenlijk prima. Maar dan constateren we dus ook dat wie mis naar de kern gaat en dat dun lokale omroepen, merk ik ook, ik heb verschillende interviews gegeven, daar wordt gezegd, ja, we doen dit wel in het Nederlands. Ik denk van, dit is wel raar. We gaan dus mee naar de kern. En dan gaan ze nog meer Nederlands kallen als dat de provinciale omroep L1 deed. Dat kan ik niet gaan volgen. En een ander punt is, als ze dat blijft doen en als iedereen dat gaat doen, dan krijgen lui die geen dialect kallen, die krijgen ook geen kans om het te leren. Hè? Als je het nooit hoort, kunnen ze toch niet leren. En als we het maar allemaal blijven aanpassen, dan ben ik wel bang dat we het heel snel kwijt zijn. Want dan, dan gaat het heel heel. Ja. Dan gooi je nu de knoppels aan het druk. Als je daarop gaat reageren. Als je nou een raadsvergadering kijkt bij de gemeente, is dat Nederlands. Waarom is dat? Er was vooral geen discussie voor te voeren, maar dan vorm ik af, want uiteindelijk veel volgen het voorbeeld van onder andere een raad. Ik bedoel, als je het geschreven krijgt, is het ook in het Nederlands. De gezet krijgt in het Nederlands. Nogmaals, ik geef geen pleidooi voor het feit dat we dat niet moeten doen. Dat wil ik wel even nadrukkelijk gezegd hebben. Maar het wordt wel heel erg gestigmatiseerd. Ja. Misschien gooi ik nog ook de knuppel in het hoenderhok. Ik zeg van, als ik nou verslagen van dus op tv van de raadsvergadering luister, dan hoor ik toch ook heel vaak wie krampachtig en op de microfoon gericht de raadsleden daar zitten te kallen. Terwijl ik ze goed ken en denk dat ze als ze gewoon vanuit zichzelf een dialect zullen spreken, dat wat ze willen overbrengen veel beter zou overkomen. En dat is het er in feite. In feite, taal is communicatie. We moeten elkaar verstaan, niet alleen in taalkundige zin, maar we moeten elkaar begrijpen. Ja. En het is toch onderzoeken tonen ook aan dat mensen dat makkelijker doen als ze dat vanuit hun hart kunnen doen. En ik denk met name zo'n situatie als een raadsvergadering, zou ik me kunnen voorstellen dat een grote gedeelte van best in dialect zou kennen. Ik vind de schriftelijke communicatie, die geeft namelijk aan, ook van de gemeente, dat is geen angst. Daar gaat het vaak ook om formuleringen. En formuleringen moeten ook juridisch gedekt zijn enzovoort. Nee, dat is gezet dat dan. Nee, maar u had het net ook over communicatie van de gemeente met nu brieven en dergelijke. Ja. Kijk, want ik kan me voorstellen als je op een gegeven moment het gezet in het plat moeten lezen.
ja, dan ben je 3 dagen langer met de gezet bezig. Ja, maar dat is wel een goed verschil. Kallen en schrijven. Schrijven is op de eerste plaats heel lastig. En wie schrijft zich het? Daar zal Veldeke ook genoeg van weten. Er zijn zoveel discussies over geweest van wie moet ik nu een lang schrijven. Dat vind ik echt een ander onderwerp. Ik vind het kallen... Het heel taal. Ja, nee, dat snap ik. Maar de drukt zich het best goed in de eerste taal. En voor veel Limburgers is dat gewoon een Limburgs. En als het niet een eerste taal is, dan kan het Nederlands geen probleem. Maar gebruik het doorheen. Zeg niet van voor of dit of dat. En dat zou hier ook goed kennen. En in de politiek zou dat ook goed kennen, denk ik. Ja. Want voor ons speelt eigenlijk, voor ons Veldeke speelt eigenlijk nog het. Nee, het feit dat maatschappelijke organisaties, wie bijvoorbeeld de Omroep, of ook onderwijs, voor een gedeelte. Ik pleit echt niet voor onderwijs in het blad. Maar als ze dat door in het bladgeest uitsluiten, geeft ze ook een soort voorbeeld van alsof het minder belangrijk is. En dat het inderdaad een tweederangs taal is. Terwijl, Ruud zei het is een officieel erkende taal. Dus waarom moeten we daar dan minachtend over doen? Dat is nergens voor nodig. Dus die kan ook met recht overal in elke situatie gebruikt worden. Met inderdaad de kanttekening en de uitzondering die zich juist ook al hebt aangegeven in de inleiding. En we pleiten er ook niet voor overal en altijd het blad te gebruiken, maar het mag rust in ons gemeenschap als op dit moment. Oké, duidelijk. Ik ga heel even zoeken met die podcast. Want du hebt namelijk best wel een aardig kader als het gaat hoe het hier aan samenwerken. Er zijn een aantal serieuze mensen met samenwerken. Een verslaggever van L1, dus Frans Pollux. Er komen een hele hoop bekende namen komen ook in die podcast. Wie verhult zich dat? Ik bedoel, want er zijn ook heel veel mensen bij die werken bijvoorbeeld in het Hoge Noorden. Ja. Die zijn gewend om niks anders dan alleen maar Nederlands te kallen. Ja. Of ja, algemeen beschaafd Nederlands was het dan eigenlijk niet meer. Wie werkt dat dan? Want die mensen die raken feitelijk uit hun eigen taal geïsoleerd. Ja. Tenminste, dat is mijn ervaring. We hebben onder andere gekald met Twan Huis en met Fons Lambi. Toevallig uit een deur opnieuw. Uit Eckelde, de politiek verslaggever van RTL. Dat is bijna dagelijks op televisie. Twan Huis ook veel. En die hebben eigenlijk hun afkomst niet verlogen. Die hebben Twan Huis zeker niet, heeft zich geen HDG aangeleerd. Dus je gaat de kind aan huren dat het een Limburger is, maar ook niet dat ze denken van oei, dat gaat wel weer. Er zit echt een heel jour Limburgs accent op. En ik vind dat heel netjes en hij heeft dat heel bewust gedaan. En hij heeft dat ook van zijn taalcoach toen te horen gekregen van blijf gewoon normaal. Authentiek. Blijf authentiek, dan ben je zichzelf. En ga niet met een HDG, wat bijvoorbeeld een Chantal Jansen of weet ik wat we al deed. Maar ja goed, dat zijn dan ook lui die in een musical of film spelen. Ja, dan is dat toch gedaan. Dus ik vind dat ook wel een lastig ding van moest ze de afkomst verloochenen door echt een accent af te leren of moest ze het toch even laten horen. Ik weet er voor mezelf nog niet gaan uit. Verkallen dat ook met Petra Stine, Eerste Kamerlid D66, kalver dat ook over meertaligheid zelfs. En daar hoort ze dus echt niet aan dat het een Limburgse is, terwijl ze wel een goede voorstander van het Limburgs is. Maar je zegt, ja, ik kan vloeiend Engels, dan hoort ze ook niet dat ik Nederlands ben. Waarom zou ik dat met het Nederlands niet accentloos mogen kallen? Toen dacht ik van ja, daar hebben ze wel een punt. Ja. Dus dan zou het wel gelimiteerd zijn om dat te doen. Dus ja, het is... Maar wat is de algemene tendens? Is men het er wel over eens met z'n allen dat het wel behoorlijk moet blijven? Want dat is wat Tom terecht opmerkt. Dan moeten dat de mensen jonger weer zitten niet als omroep in een school. Mm-hmm. Als ik hier vandaag door de school heen loop, dan hoor ik steeds minder plat. Ja, dialect plat wat ze wil. Ja. Dus wat dat dan gaat, dan denk ik, ken ik het betoog van het Veldeke uitstekend begrepen. En dan snap ik ook de gedachte die wat Geer heb. Maar is dit tegen te houden? Ja, tegenhouden weet ik niet. Maar die kent zich wel mee te doen om het om te draaien. En ik begreep dat de peuterleeftijd, dat is een cruciale fase in die taalontwikkeling. Dan komen peuters voor de eerste keer in aanraking met het Nederlands op de peuterspeelzaal. En die vinden dat heel interessant. En vervolgens kunnen die hem Nederlands kallen. En de ouders kunnen zich dan aanpassen. Ja, en dan bisten ze heel dik kwijt. Ja. Maar dat moest ze dus niet doen. Dan moest ik niet hem gewoon aanpassen. Dat liep een goede taak voor de ouders ook, denk ik. Om gewoon plat te blijven kallen. En
Maar dat zie ik dat een heel belangrijke fase is. En daarom is dat ook zo belangrijk Ik om denk in ook het dat primair kleuteronderwijs te doen. die taak bij ouders ligt. Ja, Van hoe zoet dat de denk ik plaats zeker. in te brengen en te blijven spreken en kinderen mee te geven. Maar verder kreeg een paar jaar terug inderdaad de signalen van ouders die zagen, nou we spreken dus altijd plat. En kinderen zijn net een paar dagen in de peuterspeelzaal en ze komen toe en ze spreken Nederlands. Ja. En ja, ouders stuurden zich en denken, wie kan dat nu toch? En kinderen kan dan ook tegen papa en mama, en dat is Nederlands druk. Kijk, de juffrouw of de leidster is voor zo'n jong kind toch ook een belangrijk persoon. En als hij dat een duidt, en er zit ook nog eventueel een starbie, dat wordt toen ook het geval van wij spreken hier Nederlands, dan geeft ze het signaal af van, ja, dat is belangrijk op school. En ja, dat hoef je allemaal niet. Je kunt best het school toch belangrijk vinden en je kunt ook in een situatie, en je kunt best in het plat tegemoet rijden, zeker in troostende situaties of wat dan ook, of de eerste dag de opvang van kinderen. Waarom moet het dan klats van de toesituatie altijd plat gesproken en één keer Nederlands? Het zijn toch twee verschillende werelden. Dat moeten we niet willen. Dat is niet goed voor de opvoeding. Nee, dat ben ik met de grens, pedagogisch gezegd, dat zijn ook geen goede zit. Maar als je dan teruggeeft in de situatie, laten we eens even terugduiken in de geschiedenis. En dan gaan we eens heel even naar de oostelijke Minstreek. Dat is bij uitstek een perfect voorbeeld wie het helemaal fout is gegaan. Daar komen heel veel Limburgers, gewoon Limburgse lui, kregen te maken met mensen uit Groningen en gewoon coolu. Dat weet alleen maar door elkaar her. Dat je dus allerlei talen door elkaar her. Ik heb het zelf niet metgemaakt, ik heb het van mijn pap gehoord. Dat is weer een verhaal van overleving, hoe waarschijnlijk de helft van waar is, maar het gaat om het idee. Dan zit ik met zo'n man, want ik ben natuurlijk die generatie, ik kom daar achteraan. Ik zit er zo voor, zit er op school en dan hoor ik mensen praten dat de schotelsplak kapot was. Ja, dan vult me niks meer in. Maar dat even terzijde. Maar dan zie ze dus, en dat is het dialect letterlijk, ja, chaufferen bijna. Ja, ik bedoel, dan leert ze toch de verkeerde mensen, ja, maar dingen. dat is hun dialect. Hè. Ik heb dat ook altijd heel raar gevonden, want het is voor hun is dat de taal. En daar moest ze vrij met hebben, want een taal die leeft en die verandert, die ontwikkelt zich en die ontstaat, daar kent ze niks aan willen. Hè. Ik bedoel, dat gebeurt gewoon. Je kent wel nog een woeste omstandigheden dat de taal zich zo ontwikkeld heeft. Hè. En dat is toch geweest dat de mensen uit die Minstreek, van hoe ze het altijd plat spreken, in een situatie komen waarin ze vonden dat ze Nederlands moesten spreken. En daarin is zo'n vervormd, wat we dan meestal herles nemen, zo'n vervormde taal. En die, nogmaals, die gaat John vinden of niet John, die is daar uit ontstaan. Maar Leonie Kornips, de taal aan de Universiteit Maastricht, die noemt het herles. Dat herles al het zoveelste dialect. Ja. In feite is dat ook gegroeid in de tijd vanaf de mintijd en is nu de taal van die streek. En ik denk ook dat nu mensen zich daar minder aan sturen als wie die pas in het begin dat herles werden. Maar goed, dat is wat Harry net terecht opmerkt. Ik bedoel, op het moment dat ze de mensen dan daadwerkelijk Nederlands gaan kallen, dan vroeg ze zich af of ze überhaupt met een taal spreken. Ja. Dan kent ze toch, en dat ben ik dan volledig met u eens, dan kent ze toch beter gewoon het fatsoenlijk normaal goed dialect spreken in plaats van dat ze een mengelmoesje vullen als ze elkaar kallen. Ja. Toch? Ja. Maar we hebben niet allemaal die getrainde situaties wat Harry juist aangeeft van Petra Stine. Die kent zich vakmatig, kent die zich richten van ik ga nu Engels spreken, ik ga nu Nederlands spreken. Dat hebben we weer eens gewoon mensen. nee, maar we hebben wel, en dan kom je dus toch terug bij u, we hebben wel een taal. En die taal, moet je zelf van aangeven, ja, die zou je best geen meer aandacht op school mogen krijgen. Ik heb het niet gehad over het feit dat het een tweede les vooral moet worden, maar dat je moet meer aandacht hebben. Ik beaam wat je vertelt, daar ben ik heel eerlijk in. Als ik op een gegeven moment een kindje toe zie komen en ik hoor het kindje in het Hollands kallen, dan ga ik daar ook hardnekkig plat tegen kallen. Daar ben ik heel eerlijk in. En dat doe ik dan ook. De volgende of ik daar gaat met verbeteren. Ik denk het zelf eerlijk gezegd niet, maar daar zal hier ongetwijfeld onderzoek nog gedaan hebben, dat zal hier beter dan zich. Maar ik wil vanuit het Limburg dus even een paar dingen pakken. Ik heb het net al gehad over een Schottelsplak. Ja, hoeveel mensen weten wat een Schottelsplak is? Doe het het. Ja, heel veel. Dat is meestal het favoriete dialectwoord van heel veel Limburgers. En dan nemen een Schottelslet en dan een Schottelsplak. En daar zijn heel veel woorden voor. En toch weten heel veel lui dat. Maar wat is het bij dich?
Schottelsplak, zeg vuur. Nee, maar als het is moeten vertalen naar Nederlands woord, wie zou het dan heten? En dat is eigenlijk een vaardoek. Ja. Een vaardoek, Ja, precies. Ja. De Duitse richting wist dat wel. Nee, maar hebben ze nog zo'n ander woord? Vrijgelen, Ruizing maken. Ja, En, ja, precies. bekvechten. Ja. Strijden. zwijgelen. Ja. Allemaal van dit soort woorden die trouwens nu op dit moment het dialect aan het verdwijnen zijn. Hè? Die beginnen dus echt serieus aan het verdwazen en richting de achtergrond te komen. Want heel veel Limburgse woorden waren voor Nederlands. Dat is jammer. Ik heb het in de podcast over een simpel woordje, een gezet. Ja, de meeste lui zeggen tegenwoordig krant. Maar het is toch, voor mij is het toch echt een gezet. Dat blijft gezet. Ja. Ja. Ja, maar als je in de Venlo-regio zit, die zeker krant. Ja, oké, in hun dat is dialect. dan, maar ook in onze regio Ja, wordt dat veel ja. krant of stievelen zal ik zeggen. Hè. Dat zijn dan de laars, hoe ze met door de slauwlups, door de gutlups. Ja. Ja, dat zijn maar weer. Maar dat is er niks aan wel. Dat gebeurt. En Dan moet je tegen mensen zeggen, we gaan dus met ons drieën naar de frietenboot. Heel veel mensen weten gaan wat dat is. het is niet hoe ze heen Ja. moeten. Los van het feit dat er over het algemeen veel Chinese lui in zitten, maar Ja. ze weten het gewoon niet meer. Maar als ze nu gewoon kijken, want nogmaals, hier zit in feite een beetje de behoeders van de streektaal, van Oosttaal. Dat mag weer de fout van de taal. Wanneer is een werk en nu eigenlijk, wanneer is het begint en wanneer eindigt het nu eigenlijk? Want ik denk niet dat het überhaupt ooit eindigt. Dat denk ik eigenlijk ook. Dat is een Verwacht kwestie ik eigenlijk weer. ook niet. Een uitdaging Kijk, het het is instandhouding, weer officieel ook in de doelstelling, instandhouding van een dialect. Maar het is nou instandhouding. Ik zelf denk dat we daar niet moeten krampachtig doen. Ook daar, kijk, het Schottelsplak kent. Ik wil zeggen, de afkomst, de realiseert zich misschien niet iedereen meer, maar iedereen weet wel wat het is. Moeilijker is het met de woorden Pompenstein. Ja, Vroeger wist iedereen wat een Pompenstein was, maar tegenwoordig hebben ze geen pomp meer. En dan hebben ze ook niet meer die hele entourage eromheen. Dus dat is een woord, wat, als het mij vraagt, als dat verdwijnt, is dat niet zo'n ramp. Want die situatie waar dat bij hoort, die bestaat niet meer. Maar al die andere woorden, ook vrijgelen en vispranullen, dat is ook zo'n Vispranullen, favoriet Limburgs woord. Schavelen. Dat zijn woorden, die moeten we juist erin houden. Het verhaal dat als je een beetje volgt zie in de echte omgeving, we hebben werkelijk een bijdrage in het werkblad, waar we eerst keer ei-woord pakken, Piet Abe en ik, en dat zitten we in een klein versje, en vervolgens kijken we in de regio in Waardenbeuk, in Moorfut en in Eich en in Zusteren, wie die hebben beschreven, want daar zit ook al een klein verschil in. De ene zit het en zo. En ik denk dat dat een van de meest gelezen rubriekjes in het werkblad is. Dan kregen we zoveel reacties op. Mensen vinden dat heel schoon. Het verschil is namelijk, denk ik, dat ze die woord wel passief kennen. Als ze voorbij komen, zeggen ze, oh ja, maar die gebruiken ze in het dagelijkse beroep niet meer zo makkelijk actief. En dat is wat we toch willen proberen te bereiken. Behoud dat woord, want dat is gewoon genoeg om te gebruiken. Een andere grote Limburgse broek is fly. Ja. We hebben een lekker fly, dat is een butterfly. Ja, ik zou zeggen een grummelenvlaai, maar ja. Ja, veel noemen het een butterfly. Nee, dat ken ik niet, maar Grummelen ken ik Grummelen wel. zullen we ook zeggen, ja. Dat is een butterfly. Ik bedoel, de pap is van Meerlijk en dan noemt dat een butterfly. Ik ken 100.000 verschillende voorbeelden pakken als je het dan over fly hebt. Een steekberenfly of een krooschelenfly. Ja. Je wilt zeggen die in verschillende gebieden ook anders Ja, dat precies. Ja. Een kruisbaas het door. Het krooschel, door is het een steekbeer. Door is het weer dit. Wat zeggen ze bij u? Krongel. Ja, dat bedoel ik. Ja. Maar dat is toch enigszins te begrijpen, maar dat is nog totaal verschillend. Ik bedoel, er moet van Zuid naar Noord-Limburg, er moeten toch zo verschrikkelijk veel verschillende voorbeelden zijn van woord. Man, ja, ik bedoel, du zei het net al, in Venlo heet het de kraant. Ja, Dus dat kallen ze niet, dat zingen ze daar. En nu op zitten over de gezet in Maastricht. gezet. Of gezet, Maastricht en omstreken. Ja. En hier wordt ook over gezet. Ja, zeker. Je zit heel erg bezig met nogmaals, om die taal intact te houden. Vind je van jezelf dat je er voldoende aan doet? Krijg je voldoende gelegenheid om er aan te doen? Ja, op dit moment denk ik wel. We kregen ook voldoende steun uit de provincie en ook zeker van de gemeente. Die proberen nu toch echt de peuterspeelzalen ook weer aan het dialect te krijgen, om het maar zo te zeggen. Bijvoorbeeld door een memory-spel wat we nu hebben uitgegeven voor
met te subsidiëren. En ook een Beukske, mijn eerste woordjes, aan de peuterspeelzalen aan te bieden. Dus ik denk wel dat we op dit moment in de lift zitten wat de promotie van het blad in het onderwijs ook weer betreft. Wanneer is een commissie geslaagd? Ik kan nog niet zeggen, het is een kwestie van geduld, want het is voorspelbaar. Maar... Ja, nee, maar dat is ook niet dat is van Hans Nederland, Limburg, lult hoofd van mij eigenlijk ook. Maar het moet in Limburg, vind ik wel, een levende taal zijn. En belangrijk daarbij is dat mensen zich niet moeten schamen als ze het blad gebruiken. En dat is, heel vaak is dat nog zo. Dan denken ze in een net wie straks gezegd, een situatie waar de microfoon veilig staat, dat het dan zo dusdanig angst is dat ze ook angst moet gaan kallen. Dat hoeft niet bijvoorbeeld. Of ze dan achter de microfoon plaatkals of Nederlands, het spreekt ze met elkaar af. En dat hun misschien samen met de mensen die aan tafel zitten. Maar zo zou het moeten kunnen gebeuren. En het is veel spontaner dan dat ze zegt van iemand schijnt nu heel gekunsteld. Ja, een andere taal spreken. Ja. Harry, wanneer is die missie geslaagd? Want du bent begonnen met een bepaald gedachtegoed. Wanneer is die missie geslaagd? Ja, goed. Ik wou wat bijdragen aan het in stand houden van. En dat er niet zo gauw overgeschakeld wordt op Nederlands. Hè. Dus daar zijn we druk mee bezig. En dat is denk ik ook wel... Dat zou eigenlijk ook wel een speerpunt misschien van de provincie of ook van Veldeke moeten zien. Het is meer een bewustwordingscampagne van... Schakel niet zo gauw over, informeer of het verstaat. En voer een tweetalig gesprek. Hè. Luistertaal, dialect als luistertaal, hè, wordt wel eens gezegd door Leonie Koorn het ook. Voor dat soort gesprekken in de podcast heb ik een gesprek met Leonie. Ruud en ik kan het plat, Leonie kan het Nederlands terug. En dat is een prima gesprek. Dus dat kan. Dan ontstaat geen verwarring. Helemaal niet. Nu Leonie is een Limburgse. Spreken er niet. Ja, ze spreken daar lang niet. We zijn ook in Brabant geweest bij Björn van der Doelen. Misschien kent ze hem, een ex-prof van PSV, is nu singer-songwriter in het Brabants dialect. Daar heb ik de inleiding, die tegen altijd in het Limburgs dialect, dit was sting, woord voor woord. We hebben het gesprek dan nog wel in het Nederlands gedaan, want dan krijg je natuurlijk verwarring hè, met het Brabants en het Limburgs. Maar ik wil maar zeggen, ook daar verstinken gewoon Limburgs. Dus dat kent best een tweetalig gesprek voeren, ook hier aan tafel denk ik. En misschien dat de lui van ex-zuster dat ook wel waarderen. Ik heb geen idee wie dat gewaardeerd wordt, wat die er doet eigenlijk. Dat is eigenlijk van verveuren in het Nederlands of verdunnen in dialect. Dat kunnen ze geen geven, dat weet ik niet. Dat is de dag van vandaag niet getest. Ik bedoel, als ik zie wie veel positieve reacties voor het algemeen krijgen, zei de reactie dat van af en toe een reactie kregen over het feit dat er te weinig dialect wordt gesproken, is dus ik zal niet zeggen te verwaarlozen, maar is relatief klein. Ja. Maar er is niet met gezag dat de mensen daar ongediend gelegen hebben. Ik vind niet door de persoon verbonden meningen te hebben. Maar ik had eigenlijk nog een statement, maar dat ben ik kwijt en dat is heel vervelend. Dat is wat ik net zeg, ik heb af en toe heel vervelend geheugen. Dat werkt vervolgens evenredig tegen me in plaats van met me metgeet. Dat kom je daar even op. Nu heb je nu heb ik hem weer. Dus zei ze net eigenlijk, hè, du bent een Brabant aan het werk. Als ik vervolgens als eigen mensen, als Limburgers, die allemaal, als ze toevallig, als ze moeten de grenzen van via de voedsel stappen, vervolgens in een andere provincie komen, dan spreken die mensen allemaal gewoon Nederlands kallen. Dus gewoon algemeen beschaafd Nederlands. En wat mij per definitie opvalt, is, en dat hoor ik, en ik kom best wel veel in het land, wordt gezegd, ja, Limburgers, het kunnen rare mensen zijn, ze kunnen heel gezellig zijn, maar ondanks het feit dat we ze af en toe niet verstaan, spreken ze beter Nederlands dan menig ander taalgebied waar ze ook een streektaal hebben. En toen dacht ik bij mezelf, ik ben het durch nagegaan en dan kom ik tot de conclusie dat dat klopt. Want als ik in het Twent of in de Achterhoeker of in de Brabant, over de grens, bij Neerkant, noem ze maar op allemaal, die versta je zo niet.
Als die Nederlands moeten gaan kallen, denken ze bij zichzelf van, heb je überhaupt ooit les gehad? En dan wil ik niet een hele groep met afvuren en verketteren. Maar het valt me dan wel op, ondanks het feit dat we dan nu even die Nederlandse taal, ik wil mijn gelijk niet holen, even dat voor de verduidelijking. Het valt me toch op dat hier de Limburger, ondanks het feit dat we onze eigen taal hebben, toch goed Nederlands spreken. Ik kan het niet bevestigen of ik ken wat ze doen, maar dat zou dan een goed punt zijn, ja. Het is een gegeven. Maar ik vind ook dat dat een belangrijk punt is. Ik denk dat het heel belangrijk is dat iedereen, en dan hebben we het ook direct weer voor onderwijs, dat iedereen in het onderwijs goed zijn Nederlands leert. Nu kom ik dus terug bij de opmerking van Manja, want dat is straks van, het is juist die verbinding als ze jong is, tussen hersenen, waarbij het belangrijk is om zowel Nederlands te leren, als ook plat te leren. Dus dat bevestigt eigenlijk die opmerking. Ja, kijk, wat dat betreft kan ze net hetzelfde zijn als iemand wat Duits of Frans of Engels als extra taal heeft. Hè. Weer krijgen die gewoon van ons moeders kan je vanaf de jeugd. Met de paplepel naar binnen, letterlijk. Ja, precies. Dus we groeien er gewoon met op. Tweetalig, de meeste van ons althans. Dus dat zijn eigenlijk alleen maar hele grote voordelen wat we eruit halen. Duidelijk. We zijn helaas al gekomen aan het eind van dit programma. Want de volgende is alweer te wachten voor een week. Voor een week gaan we weer verder met deel 2. Want ik vind het zo leuk om toch eens even plat te kallen. Dat vandaag we volgende week verder gaan met deel 2. Dat weet je dan vast. Ja, kijk eens. Mijn laatste vraag. Ik wist dat die opmerking ging komen. Ik wist dat ze ging komen. Maar goed, dus... zijn er nog dingen waarvan je zegt, hier wil ik nog even scherp aan of toevoegen? Dat je zegt van, dit wil ik toch nog even scherp gezegd hebben? Nee, ik vind zelf dat we heel veel hebben kunnen zeggen. Oké. Dat was wel begin, Simon. Harry, zijn er nog dingen waarvan je zegt, dit zou je toch nog even geschiet willen? Los van het feit dat ze daar een stuk flyker is. Oh, lekker. Nee, ik vind het geweldig dat we nu plat met ingekald hebben. En dat, ik zou zeggen, doet dat je dikker. Volgende week alweer trouwens. Ik ga je heel veel succes wensen met die podcast. Leuk dat ze de woord voorzinnig op het eind van het jaar. Hoop ik dan een keer terug. Dat geldt ook voor u. Want we hebben met elkaar afgesproken dat we drukker gaan proberen om dit te doen. We gaan het niet werkelijk zo, we gaan het ook niet moeilijk zo, maar we gaan het geregeld door terug laten komen. Dat is de afspraak die heb je. Ik bedoel, daar wil ik met alle plezier aan meedenken. Ik wens u wel een goede rit naar huis, alle drie. Fijn dat je er wordt. Ik ga nu afsluiten van de kijker. Dat betekent dus dat je volgende week wederom op zijn plat verder kunt gaan. We hebben helaas geen vertaling. Dat doen we niet. Veel te veel werk. Hebben we te weinig vrijwilligers voor. By the way, mocht er toevallig zin hebben om eens een keer bij ons te willen komen kijken. Want dat kent ook, hè. Dat je zegt van, ja, wat de kale duidt, dat ken ik ook. En dat kun je nog beter. Je zit van harte welkom. Dat meen ik werkelijk. Voor zulke vrijwilligers, voor iedere tak van sport. Je kunt cameraman zijn, radiomaker zijn. Je kunt eventueel kunnen regisseren. Het maakt niet zo uit. Wat je kent, daar zit je van harte welkom voor. En mocht er, en dat is een gegeven, volgende week stiekem dit programma missen, ik zou het niet doen. Want volgende week hebben we die van Nieuwstad hier. En die hebben het weer over het passiespel. Het is een passieverhaal, dat gaat binnenkort wel spelen. Je weet wie het werkt. Christus en Krutsgenegeld, die jaren geleden. Die doen dat nog een keer fris over op zijn plat in Nieuwstad. En we hebben John Tane. En John Tane is een man, daar ken ik heel veel over vertellen, wat ga ik niet doen. Versloten met de videoclip af, hoe de ganse vastgeloofd eerder met ik het gekregen. Bourset in mijn hoor. Ik wens u alvast heel veel plezier met. Ik wens u een behouden vaart, alle drie. Dankjewel. En weer zien ons volgende week terug. Tot volgende week, hoi. Ik weet het nog goed, zo'n meid leren kennen. Ze mocht mij heel geer, maar niet haar vriendinnen. Een picknick bedacht, om mijn hertje te winnen. Die toch de rest maar bespaart. Ik wil zijn mijn haar, het was alleen voor de lol. Ik was zeker niks meer, ja verknoevelde geld. En toen wordt ze een tiger, die mijn humme kapot. Wist niet wat haar bezielde, ze besprong mij toen door. Ik wil zijn mijn haar, bij de kiesbar geweest. Een kieskus te kopen, mijn fiets was geklapt. Dus toen moest ik kon lopen, een fles wien in mijn hand. Het was echt geen goeie koppen, of aan een goed jaar. Ik wil zijn
later had ich gedacht, das war Taktiken. Ich muss da weg, anders hab ich beswiegen. Aber mich tun nicht klar, krieg du in mein Haar. Ich weet heute noch gut, schöne Mädel leren kennen. Sie mag mich heel gehen, maar niet haar vriendinnen. En een picknick bedacht, om een hartje te winnen. Die tot de rest maar bespraak, krieg du in mijn Haar. Weet het nog goed, schöne Mädel leren kennen. Sie mag mich heel gehen, maar niet haar vriendinnen. En een picknick met haar, om een hartje te winnen. Die toch de rest maar bespraak, krieg bloß in mijn Haar. Ich weet het nog goed, schöne Mädel leren kennen. Sie mag mich heel gehen,